Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente. Ja, Ruben, je hebt er iets gekocht, hè? Ik heb hier iets gekocht, hè. Er stond Supersport op en ik wou een Supersport, hè. Bleek dat geen Supersport is, die Supersport. Zeg eens, waar zijn we nu naar aan het kijken? We kijken naar een Ducati Supersport S uit 2017. Met andere kleurstellingen. De typische S kan je vinden in het rood of het wit. Deze is door de dealer in een speciaal kleurstelling gespoten bij levering. Tof machientje. Standaard 110, 113 pk met de full AK erbij. Komt dan een vijftal pk bij, dus 115 à 118 pk. Dat is niet zoveel voor de 937cc L-twin. Maar ontwikkelt lekker veel torque. Laag in de toeren kan je goed blijven, dat is geen enkel probleem. Voldoende snel voor de weg. Kan ook op circuit, maar is niet mijn bedoeling ermee. De volle aankraak klinkt verdorie heerlijk, dat moeten we toegeven. Maar is dit nu een sportmachine? Of, Het is een touringmachine. Als ik erop zit, zie je dat eigenlijk wel vrij goed. Ga je pedant de L-twin blijven noemen in plaats van een V? Natuurlijk. Ducati zegt het is een L-twin, hè. Testastretta. Ja, nogthans, ja, ze noemen het ook de V4S, hè. maar is het geen L? Of hoeveel graden is die? Het is exact 90 graden. 937 937 graden, 937 cc, 11 graden. En die 11 graden is de overlap op een 360 graden roos tussen de intake en de exhaust. Maar het is 90 graden deze. Maar ik zie daar een buizenframe. En er zijn kwatongen die zeggen dat dit eigenlijk gewoon een monster is. Ja, dat is van die kwatongen, hè, die eigenlijk niet zo goed weten wat het deze... Daar valt iets voor te zeggen. Het is inderdaad een soort van Frankenstein aanpak, maar je kan dat ook beschouwen als picking the best few choices. Hè. Je hebt bodywork dat aan de voorkant wat doet denken aan de Panigale, maar nog genoeg identiteit heeft. Achterkant sexy single-sided swingarm zoals een Panigale, andere velgopbouw natuurlijk, maar de basic look. Met dan aan de binnenkant echt wel zo die nakedness. Hè. Je ziet die motor toch wel goed zitten. Je ziet een stuk van dat frame dat daardoor komt. De motor is een stressed member. Heel lichte achterkant. In mijn geval ook te lichte achterkant. Daarover hebben we het zelfs toch. Maar het is een beetje een mongrel van dingen samen. Wat interessant is om te kijken, moet je eens van voor komen kijken. De opbouw, de clip-ons, die zitten niet waar je het zou verwachten. Zoals bij de echte supersports, maar die zitten merkelijk hoger. 10 centimeter, 10, 15 misschien zelfs hoger. Het is wel iets apart uit. Het is geen stuur, het zijn eigenlijk verhoogde clip-ons. Het zijn verhoogde clip-ons. Dus, het zijn niet echt clip-ons zelfs. Het wordt vastgehouden met deze twee schroeven. Het zijn zelfs geen clip-ons. Het is iets aparts. Hè. Het is ik vind het wel, ik heb bij de Kawasaki... Het is wel mooier dan stuur. Het is mooier dan van die bar risers. Ja, ik vind het eigenlijk heel elegant. Zeker ook omdat het die stift hier heel duidelijk zichtbaar laat. Ook dit duidelijk zichtbaar. Je hoort wel wat klachten dat de standaard schroevendraaiers niet meer aan de instellingen van de vering kunnen. Dat klopt, maar ja, dan moet je een beetje gaan zijwaarts gaan foefelen. Ah ja, dat ik ook met de Street Rebel dat stuur in de weg zat van de instellingen van... maar dat hoeft geen beletsel te vormen, hè. Voor de rest, fantastisch geriefelijke machine. Wel een LED, dat zeg ik, een LCD-display, dat is net iets minder als je even meekijkt. Dat lijkt wat klassiek. Tegelijkertijd vind ik dat ook een voordeel bij een nadeel, want ik heb recent eens op de Monster 1200S van dit jaar gereden, dus 2020 model 2021 zal dat zijn. Maar die heeft een heel mooi TFT-display. Maar dat is heel storend, want als je bij deze de modus wil veranderen, bijvoorbeeld van sport naar touring, kan je hierop klikken, ga je naar beneden, bevestig je 3 seconden en dan wisselt die van modus. Als je dat bij de moderne TFT-displays doet, dan wordt heel het scherm, of bijna heel het scherm, overgenomen door die menuselectie en heb je nog kleine details overschieten. Dus als je per ongeluk, ik doe dat vaak, ik ben aan het knipperen, ik zet dat uit, ik zet dat 2 keer uit. Bij mij is dat heel subtiel. Ik merk dat bijna niet dat iets aan de hand is en dat cancelt ook vanzelf. Op die Monster leidde mij dat elke keer af en vond ik het storend dat mijn scherm switchte, locatie van snelheid en van toerenteller wisselde, andere dingen verdwenen gewoon van het scherm elke keer dat er een menukeuze gebeurde. Terwijl deze, juist door zijn klassieke opbouw, die laat dat gewoon staan. Voor de rest vrij volledig.
Je hebt allerlei dingen die je kan instellen, klok, triptimer, odometer, range, etc. Temperatuur van de motor, consumptie, average speed, ambient temperature, heated grips, een beetje comfort natuurlijk, etc. Zijn die heated grips, zijn die standaard of is dat een Dit optie? is extraatje. Een Ducati extraatje, dat kost dan €360 all in. Oh, kleintje. Maar het is wel het voordeel dat je het gewoon bedient. Je bedient het via het systeem, hè? Dus dat is het grote voordeel van de Ducati. Ah ja, dus misschien nog wat onderscheid tussen de Supersport en de Supersport S. De standaard Supersport kost €2000 minder of zoiets. Dan heb je vooraan Marzocchi voorvork en achteraan een Sachs demper. Ja. En tegelijkertijd ook geen quickshifter. En andere kleurstelling. Je hebt geen witte kleurstelling voor de gewone Supersport. Bij de Supersport S krijg je Öhlins bij, krijg je een quickshifter up en down bij, krijg je een zadelkontje, of hoe moet ik het omschrijven, het passagiersafdekkingsje krijg je erbij. Heet dat niet monoposto in Ducati-termen? Wat zeg jij, motoposto? Monoposto. En als je het zadel erop laat, dan is het biposto. Ah ja. Ja, kijk. Voor de rest, tussen de Supersport en de Supersport S is hetzelfde motorblok en dezelfde remmen. Allebei zitten ze met Brembo en 4230's. Pittige remmen. Naar wat alle reviewers zeggen en wat ik ook wel accepteer, is dat de remmen eerst zachtjes beginnen. Niet mushy, maar zachtjes. En pas als je doorknijpt, echt hard gaan. Dus je hebt opnieuw die twee modi, je hebt touring en sport, zitten echt verwerkt in de manier van remmen. Dat is wel fijn. Ja, nu moet ik zeggen, de voorkant is wel heel mooi, hè? Ja, hè? Zo, een beetje Sommige mensen Panigale klagen van de halogeenlampen. Je hebt de Daytime Running Lights LED. En die zien er inderdaad mooi uit. En dan met 2 halogeenlampen. Maar ik vind het niet storend, die halogeenlampen erbij. Die hebben nog altijd, voor een bepaald budget, hebben die een heel fijne afleiding en niet te veel lichtverstrooiing. Dus het heeft pro's en cons. Maar ik vind toch dat hij die reflectoren er nog moet afhalen, hoor. Van die Laat ze maar hangen. Safety first. En die spiegels die waren ook heel goed, zei hè? Die spiegels trekken op geen kloot, echt. Dat zijn de slechtste spiegels die ik ooit heb geweten op alle motors die ik ooit heb gereden. Eigenaar, allee, ja. Er zijn 2 manieren om ze goed te krijgen. De ene is boven de 6000 toeren zitten en constant gas aanhouden, niet meer, niet minder. Dan heb je relatief stabiele spiegels. Andere optie is natuurlijk ontkoppelen en geen gas geven. En dan kan je eventjes achteruit kijken. Dat is toch gek, Maar de spiegels trekken op geen kloot. Zodra je accelereert, dan trillen die er echt gewoon af. Ja, er zitten rubber tekseltjes tussen. Ja, maar je gaat het nog wel merken. Ja, ik geloof ik. Maar ze trekken dat is op. eigenaardig, want ja, dat is wel een grote V-twin, maar goed, ja. De Ducati, hè. Maar ik ben blij dat het eigenlijk alleen maar de spiegels is die trillen en niet al de rest. Als ze het ergens moeten steken, dan mag de voorkant van mij wel trillen. Kennelijk trilt de achterkant ook mee, heb ik ontdekt. Er zijn ingewerkte knipperlichten in de Ja, spiegels. ingebouwde knipperlichten. Dus dat is Dus een dat klein issue. die spiegels niet zo gemakkelijk kan verwijderen als je op circuit gaat. Ja, dus als ik die eraf haal, dan ga ik hier een knipperlicht, een mini knipperlichtje moeten zetten en dan hier een bar and mirror. Dan ga ik denk ik minder trillingen hebben. Dat is ook een beetje het probleem met Ducati. Als ik een kijk was naar een 848 bijvoorbeeld, ja, ze hebben een heel mooie fairing, maar dat betekent dat er nergens plaats is om sliders bijvoorbeeld te installeren. Ik heb er hiervoor besteld. Die gaan makkelijk te monteren zijn als ik het juist zag. Die gebruiken deze aanhechting. En nog eentje in de buurt. Die ik even niet kan vinden, maar die zal je wel makkelijk. Zullen wel dan dezelfde sliders zijn als op een Monster zeker? Ja, het lijkt vrij goed op de Monster, maar niet 100%. Bijvoorbeeld de koeling van voor is volgens mij net iets anders dan bij de Monster. Nee, mooie machine. Dat Maar dan komen we hier achteraan. Ik dacht altijd... Kijk, eerst naar die uitlaat. Eerst naar die uitlaat. Nee. Ik dacht duct tape, dat kwam van het Engelse woord duct, maar ik wist niet dat dat een afkorting voor Ducati was. Is dit de enige manier om een Ducati bij elkaar te houden? Via Dat is duct tape? helaas de meest praktische methode als je gestrand bent. Dus wat gebeurt? Ik rijd gisteren aardig ritje, niks te geks. En op een gegeven moment denk ik van, tjoe, dat voelt als een lekke band. Ik voel nog eens bij de volgende bocht nog eens beter. Nee, die is echt, dat is oké. Die voelt mooi rond, die voelt stug genoeg. Een beetje later, als ik een scherpe 90 graden afsla, dan hort het een beetje stotend. Ik kijk achter mij, ik zie niks raars. Ja, dat zie je niet met die spiegels natuurlijk. Dan stop ik ergens waar ik moest zijn.
in het Gentse. En heel de staart was afgebroken en hing onder het spatlapje. Is ook een klein beetje gekrast hier op het spatlapje. Dus is dat eigenlijk tussen de hugger en de band eigenlijk? Tussen de hugger en de band. En de band heeft aardig slijtwerk verricht. De nummerplaat is afgesleten. De nummerplaathouder is grotendeels afgeschraapt. De hitte heeft hem doen smelten. Gelukkig hing dat hele ding nog vast met elektrische kabeltjes van de knipperlichten, waardoor het er niet gewoon is gaan vliegen. Maar dit is wel de aftermarket tail tidy. En als je hier kijkt, nu kan je het niet meer goed zien, maar nog goed genoeg. Er zitten schroeven die hem vastgesteld hebben. En volgens mij zijn die aftermarket schroeven gewoon te hard aangespannen. Is er een spanningslijn in het plastic gekomen. En met een of andere resonantiefrequentie of overdadige schudding is die spanningslijn een breuklijn geworden. Dat is mijn gok. Is toch geen constante bij alle Ducati-eigenaars, hè? Ze kunnen het goed uitleggen. Hè? Die worden goed in mechanische failure analysis. Je moet wel. Maar dan, met wat duct tape is, als motaar moet je duct tape mee hebben. Je kunt gewoon niet anders. Maar, en kwam er ook vuur bij kijken? Hè? Nee. Ja, toch wel. Als je dit ziet hoe gesmolten is, dan is dat wel bijna vuur. Maar geen vuur, is gewoon enorm veel warmte. Dat is dan voor volgende week of zo. Van warmte valt die motor heel goed mee. Alle andere Ducatis die ik heb gereden, die worden echt veel te heet. Deze wordt warm. Waarom heb je hem dan net aan het rode licht stilgelegd toen we lang moesten wachten? Dat was omdat batterij sparen. Ja. Ecologische overwegingen. Ja, dat stilleggen gaat net niet vast zijn voor de hitte, toch? Well, nee, vast is misschien wel een groot woord in deze setting, maar ecologische overwegingen zijn wel de moeite waard. Wat is dat? Want het aan laten staan van de motor zal beter zijn voor koeling. Hè? Ja. Ja. Nee, voor koeling maakt dat niet uit, want achteraf, ook als je de motor uitzet, gaat de ventilator toch blijven door de radiator maar voor windwaaien. circulatie van die pompen moet hij toch aan blijven staan? Dat blijft hij aanhouden, ook als je de motor uitzet, gaat hij ervoor nog zorgen dat die warmte komt. Omdat als je aankomt net onder je upper limit en je zet de motor uit, dan ga je nog altijd warmte hebben die weg wil. En die gaat nog altijd via het koelingssysteem weggedaan worden. Omdat die restante warmte gaat anders schade gaan veroorzaken. We hebben het nog niet gehad over het zadel. Ik heb geprobeerd, maar ik werd verhinderd. Het zadel is verreweg het meest comfortabele zadel waar ik ooit al op heb gezeten. Het is een moessig systeem. Dus het zit bijzonder prettig. Heel rank en slank van voor. Genoeg uitpadding aan de zijkant dat je goed blijft hangen, ook als je een beetje op de zijkant gaat gaan werken. Maar, opnieuw Ducati, het is een pest om het er weer op te krijgen. Ik heb het er 1 keer afgehaald. Ik heb het er weer op proberen steken. Het is echt geen plezier om het er weer op te krijgen. Je hebt hier 2 haakjes, hier 2 haakjes. En dan hier klik je vast in een grijper. En die grijper die pakt niet. Beetje duct tape, hè? Oké, en dan het allerbelangrijkste natuurlijk. Krapovic uitlaat, mondje. Ja. Sta je niet te dicht voor een... Het is een dubbele uitlaat. Dubbele uitlaat is pure seks, met de DB-killer erin, want we zijn vanzelfsprekend legaal. Maar het is een mooie. Hier zit de DB-killer nog in. De DB-killer zit er nog in, we kunnen dat misschien proberen regelen. Enjoy. Het is een gezellig geluid, het is luid, maar het is niet overdreven luid. Dat komt ook, vind ik, als ik hem vergelijk met andere Ducatis. Andere Ducatis hebben van die klapperende koppelingen, hebben zo wat metaalgeluid. Deze heeft dat niet. Hier klinkt eigenlijk alleen vrij goed de uitlaat door en niks anders. Met de volle Acra-lijn. Dus de standaard uitlaat heeft een katalysator en 2 pijpjes hier. Je kan ook die 2 pijpjes vervangen door Acra-pijpjes. En dit is de volle vervanging. Kost aardig wat naar verluid, hè. Dat is wel het voordeel van tweedehands, er heeft de vorige eigenaar in geïnvesteerd. Accepteer je die prijs als verkoper. En als koper heb je daar een party bij. Wil je ook eens gas geven? Even, ja. Ja, ik hoor je niet meer goed hè, met de uitlaat nu. Warm staan we, warm genoeg. Ja, misschien moeten we niet sneller dan dat gaan doen. Hè. Eerlijk. Voordat de fietsen daar te voors wordt. Ja, de buren zullen er ook tevreden mee zijn, met de nieuwe Acra. De buren zullen ook tevreden zijn met de Acra. Ja, die spuurt ook vuur in het donker. Ja.
En je hoort het, als je terugschakelt, heeft hij, ja, ik kan het nu even niet doen, maar die heeft een heerlijke backfire rumble. Toffe machine. Absoluut. Waarvoor ga je hem niet gebruiken, denk je? Ik ben benieuwd naar kleine issues. tochtjes of waar ga je hem voor gebruiken? Sportieve touringtochtjes, eigenlijk de verkooppraat die werkt ook. Ik zit er heel prettig op, honderden kilometers is geen enkel issue. Ik zou het zeker zien zitten om hier 700, 800 kilometer op een dag mee te doen, no issue. En rijdt ook lekker sportief. Dus daar kan je hem zeker voor gebruiken. Je kan hem als je wil ook voor daily commuting gebruiken, maar laat ons eerlijk zijn. 1 is te mooi, te waardevol, te precious. En het onderhoud aan Ducati is ook niet van de poes. Dus als je veel kilometers erop gaat zetten, ja, dan heb je wel dat issue. Jonas, we hebben jou nog niet gehoord, wat vind je ervan? Je zei net dat hij langs de voorkant heel mooi is, maar ik vind hem in profiel eigenlijk ook heel... Heel mooi, ja, maar dat is oké. Dat is oké. Vooral heel mooi, heel mooi. Ik vind hem ook heel mooi. Ik was verliefd, het was liefde op het eerste gezicht. En wanneer ik dan de spec sheets en de verkooppraat en de rationale erachter begon na te lezen, dan dacht ik van, die vult nog een gaatje in mijn collectie. En ook als je één motor moet hebben om allround te gaan, is het wel een fenomenale motor, moet ik zeggen. Niet veel pk, maar laat je niet misleiden. Op de gewone weg heb je daar geen enkel probleem mee. Ja, maar ik vind ook dat er niet heel veel concurrenten heeft in dat segment. Ja, de S1000 SX misschien. De Z1000 SX? Ja, je zou kunnen zeggen de Z1000 SX, eventueel de S1000 RR, puur omwille van comfortabel toeren, hoe gek het ook mag klinken. Ik denk die nieuwe Aprilia komt echt de nieuwe Aprilia RS660 zou je kunnen zeggen. Maar hij is toch vrij uniek in zijn klasse omwille van het... Het is toch geen street triple, hè? Als je dat vergelijkt met zo'n street triple, de high-end street triples. Nee, het is niet. Het toch niet, hè? Het is niet on par, dit is gewoon seks, hè. Ja, het is echt is mooi. Jij hebt er ook eentje, hè? Die single-sided swing arms, die scherpe neus, mooi. Ja. Er staan er nog te kopen. Grote V2. Je vindt er nog, hè? Ja. Maar inderdaad, puur qua spec sheet is niet indrukwekkend, hè? Nee, dat klopt, maar daar miskijk je op. Hij is ook niet ontwikkeld om daaraan... hij is ook niet ontwikkeld om een sexy spec sheet te hebben. Ja. Maar het trekt goed op. Sterker nog, het is, ik denk dat het is de meest slip-happy moto van alle moto's in mijn collectie op dit moment. Wat happy? Slip-happy? Ja, dus traction control, lichtje gaat heel gemakkelijk aan, zelfs op droog wegdek, zelfs in een rechte lijn. Ja. Dus hij zet echt wel heel potent zijn trekkracht. Con la crema da barba la menta, con un vestito gessato sul blu e l'amo viola la domenica in TV. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, con la bandiera in tintoria e una 600 giù di carrozzeria. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare.
sono fiero, sono un italiano vero.